een kagena. Een kagena werd niet op kiel gelegd. Dat zeggen ze wel, hè, kiellegging. Dat kent iedereen, kiellegging van een schip. Dat is het begin van de bouw. Maar deze werden dus niet met een kiel gebouwd. Dit is een soort heven, noemen ze dit. En dit is een plaat ter decoratie. En die zetten al die stukken die bij elkaar kwamen, die zetten ze daarmee vast. Die werden geklonken. Deze werden met de hand geslagen. En er kwam dan vaak een teken op. Ik moet nog uit gaan zoeken. Ik weet niet precies hoe dat is, maar het heeft een bepaalde betekenis. Degene die zo'n kagena had, die had zijn eigen afbeelding erin. Maar daar ben ik zelf nog niet uit, dus dat moet ik nog eventjes nazoeken. Maar dit is dus echt de kop van de kagena. Die fascinatie voor oude boten. Waar heb je die vandaan, Koen? Ja, ik weet het zelf eigenlijk niet, maar vanaf vroeger eigenlijk was ik wel gefascineerd door boten. Als ik ergens een keer ergens aan het kanaal als jongen, zag ik iets onder het water liggen. En ik denk, daar ligt een boot, die is voor mij. En net zo lang met een haak, tot dat ding boven was, was het een oude koelkast. En ik heb oude houten boten getimmerd als jongetje. En ik heb altijd kano gevaren. En op een gegeven moment kwam er een boot. En kwam voorbij. Ik denk, hey, die moet ik hebben. Dat lijkt me helemaal leuk. En dat was ook een oude boot. Dat was een Rijkswaterstaat-flat. Was ook geklonken. En dat is wel gebleven. Ik heb al meerdere boten gehad. Heel veel boten gehad. Maar dat echt, dat oude, dat vind ik wel heel erg leuk. Dat je echt een traditioneel scheepje hebt. Met verhaal, met geschiedenis. En dat is wel wat ik het leukste vind. Een nieuw jacht, daar doe je mij geen plezier mee. Dit is dus dit is vrachtruim. En dit is de den, en dat was een hele lage den, want met dit scheepje werd mest, droge mest, mest gemengd met stro, zelfs natte mest, die werd hierin vervoerd naar de bloembollenvelden bij de Kaag, bij Lisse, noem maar op. Daar hadden ze die mest nodig voor de bloembollenvelden. Die werden aangevoerd vanuit Friesland vaak, want er was mest in overschot. Daar hadden ze te veel, die werden met grote tjalken allemaal richting de Kaag gebracht. En daar werden ze overgevend hierop, met kruiwagens of geschept of wat dan ook. Maar in ieder geval, toen werd het overgegeven naar dit schip. En dat kon dan door de ondiepte van 40 centimeter, kon deze op al die, door al die ondiepe slootjes, kon die op de plek komen waar ze dus nodig waren. Maar op zich, dit is niet eens al te veel werk. Ik ga hem schoonmaken, we gaan hem met de slijptol door, masker voor. En we gaan hem in de bodem, die gaat in de teer. En de zijkanten worden weer, krijgen een mooi fris kleurtje. En dan maken we daar, ondanks dat het heel klein is, wel een heel knus verblijf van. Dit wordt echt wel heel grappig. Wat zijn jouw plannen? Nou, we gaan in ieder geval een hele bijzondere B&B gaan we oprichten in Almelo. Dus we hebben het roefje al bekeken binnen met de stookplaats. Hier komt de schoorsteen, dus het wordt echt heel primitief. Staarhoogte van, of kruiphoogte noemen we dat op een boot van 1,20 meter maximaal. Dus dat wordt wel behelpen, als je het behelpen vindt. Er zijn natuurlijk ook mensen die natuurlijk niks liever doen dan zoiets. We willen niet alleen maar het roefje verhuren, maar als mensen dus een nacht verblijven of meerdere nachten, dan is zolang als ze boeken, is het schip voor hun. Is de beschikking. Niet om meer te varen, om te liggen, om op te zonnen, om een luie stoel op te zetten, om te slapen hier onderin. Of als het liever is, op de bedstee in het ruim wat we gaan maken. En ja, waar komt het bootje te liggen dan? Want ja, dat is natuurlijk ook belangrijk. Ja, in de centrum, in de jachthaven van Almelo, de centrumhaven Almelo noemen ze dat. Dus dat is de haven bij de Houtstek, waar dus de appartementen in het water staan bij de Welkoop. Daar komt hij te liggen en daar krijgt hij een vaste ligplek. Wanneer denk je dit klaar te hebben? Wanneer denk je dat het te water kan? Nou, wij zijn dus bezig om de scheepjes klaar te krijgen en dat moet allemaal vanaf volgend beginvaarseizoen, dat is april, moet het allemaal varen en in het water liggen. En dan gaan we er ook mee bezig. Maar dat betekent wel dat we voor de tijd ook alle reclame en folders en ideetjes op papier hebben staan.